Doet ik graag de lof wel eens vleg, maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg, de doen een beer op skiermoen zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Donger. Wat dongere het juster, wist nog wel? En Bierse bobbeslag wie gewoon boeten. Wilst het ook christelijk tekeer gaan? Beer Boeloe woe hem ophelje. En geer daarom naar boeten met een paraplu. Bierse! Bierse, waar best, jong? Bierse! En ja, Jer, daar is Bierse. Hoi, Beer Boeloe. Ah, Bierse! Daar best al. Nou, maar gauw in de huis, jongen. Gies mij. Rob Beer Boeloe boppen het gebol eruit. Kom op, jong. Het is net goed, dan moeten de wijzen mij zo waar. Maar Bierse bezucht het heel oors. Ach ja. Zo nou en dan hebben ze roesje de boppen, hè. Daar slacht mij zijn hammer van Lilkes. Jouwt niet, ja. Kabouters binnen net zo bang uitvallen. Zeker net als het om waargoorden gaat. Hier maakt Beer Boeloe eens even diep oornijdig. Waar geworden? Daar, dit mij zijn hammer slacht. Waar had Bierse het wij? Het binnen gewoon, nou ja, het is gewoon het waar. En meer net. Of, Hij liet zijn paraplu bij verzin los en die waait hem voort uit de hand. Hé, hier bloeien. Mijn plu, help, mijn plu. Maar het is al te laat. De paraplu vlucht door de lucht. Voort. 4 voort. Beer Boeloe schucht hem naai onder een stipke burnis. Hoi, Beer Boeloe. Daar is Sipke. Ja, hoi. Wat dokst jou boeten in dit waar? Jannie had mij even killen, of ik die ophelje voor. Kom mee, gauw in de huis. In de huis, ja. Maar mijn paraplu, krijg zo mooi als die van die. Ik bedoel, hij is voortwaarts, joh. Want ik niet denken maar hoe het door zijn hammer en zo. Maar Sipke snapt er niet van. Ja, kom Beer Boeloe, dan krijgen we wat te rijden en zo. Dat, even later, zitten ze bij de tafel met een glasje fris. En nog heel tijd gaat het erom waaien. Wat is het slim, hè? Zei Sipke. Wat waar? Ja, de waar geworden, hè. Die hebben roesje, zei Bierse. Nou, dat keert wel jerry, hè? Jongen. Ja, en mijn paraplu zweeft daar ik nog ergens om. Zou Beer Boeloe zijn paraplu nog waarom vinden, denkst? Morgen? Maar wersjen. En voor rust lekker sliepen.